Wat gebeurt hier? Je bent hier vandaag op Sunda Festival. Een festival gericht op de elektronische muziek. Hoe komen jullie aan die naam? De roots van de naam liggen in Indonesië. Je hebt een paar eilanden in Indonesië, die heten de Sunda-eilanden. En al onze stages zijn ook daarnaar vernoemd. En nu hebben jullie dan een uitsmijter? Eén ding, we zijn wel eens in een recensie genoemd Sunda, het festival van de lachende mensen. Omdat iedereen het gewoon heel erg naar zijn zin heeft, goede sfeer is. En die reporter die zag dus zoveel mensen lachen. Even op de foto. Wij zijn van Unity, een jongerenorganisatie, jongeren tak van de VICTAS, de verslavingszorginstelling. En wij geven voorlichting over alcohol en drugs. Merk je dat het veel gebruikt wordt in deze omgeving? Volgens mij is het over het algemeen wel bekend dat het toch gebeurt. Dus wij zijn van mening dat we het beter mensen die al de keuze hebben gemaakt om het te gebruiken, om hen voor te lichten, zodat zij minder risico's lopen of dat er minder incidenten gebeuren. Pak je er ook mensen uit dat je zegt van, nou, het kan zijn dat die het gebruikt? Meestal hebben wij alleen een standje, maar vandaag gaan we ook mobiel voorlichten. Dat houdt in dat wij tussen 3 en 9, als ik het goed heb, met een aantal mensen terrein op gaan met onze quizjes. En dan spreek ik gewoon mensen aan. Want niet iedereen weet ons te vinden of ze lopen er voorbij. Op die manier kun je meerdere mensen bereiken. Wat is een pipo-mobiel? Dat is een gigantische aardappel op wielen. Oh. En we rijden door heel Nederland eigenlijk met onze aardappel. En we staan op festivals en evenementen en we verkopen aardappeldingen. Hoeveel sla je dan in? Want je weet niet hoeveel mensen er komen op een dag bij jou. Voor festivals is het vaak wel makkelijk, want je weet van tevoren hoeveel mensen op een festival komen. En je probeert zoveel mogelijk vooronderzoek te doen van welke cateraars staan er nog meer en hoeveel. En wat is er uitgegeven van vorig jaar. Maar je bent niet dat je in paniek raakt van, oh jee, ik heb dat nog niet of dat. Ja, tuurlijk heb je wel eens dat je het misrekent. Ja. En dat het zo druk is en dat het veel drukker is dan je verwacht had. En, dat is gewoon heel jammer, want dan laat je toch wat geld liggen. Maar goed, ik moet zeggen dat het bij ons meestal niet gebeurt. Ik ben nog nooit echt uitverkocht geweest op aardappels. Wat gebeurt hier allemaal? Nou, hierboven wordt gebarbecued. Ik doe de hamburgers naar boven brengen. Die worden gegrild en ik krijg weer een bak met gegrilde hamburgers weer naar beneden. Dus eigenlijk de hamburgers vliegen naar beneden? Die vliegen naar beneden, ja. Goed zo, jongens. Goed zo. Kom erop. Zonder tomaat voor deze jongens. Vertel. Ja, mensen kunnen lekker loungen, lekker zitten. En daarnaast hebben wij leuke sieraden. Lola 69, vintage. En wij zijn van Grab a Tote. Wij verkopen, dat zijn wij, Vera en Giet. Wij verkopen vandaag tassen. Nou, we hebben nog nooit zo'n mooie stage gehad met de hele koepel. En we zijn nu ook de enige die een standje hebben. Dus jij reist door het hele land? Ja. Ja. Inpakken, uitpakken, verkopen en weer terug. Ja. En wij gaan straks met haar meereizen. Ja. Ja.